Een heel goedenavond, het is zondag 5 januari en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het lijkt misschien een hele gewone afvalbak hier langs de snelweg, maar deze, die is slim. Deze bakken maken slim dat ze eigenlijk elke tijd een signaal geven wanneer ze vol zijn. Eventueel wanneer er brandend materiaal in gegooid wordt. Zodat we eigenlijk online weten wat er aan de hand is. En dan kunnen we op basis daarvan eigenlijk bepalen welke route gaan we rijden om de bakken die bijna vol zijn weer leeg te maken. En een ander verschil is, de opening is kleiner. Waarvoor was dat nodig? De opening is kleiner omdat we op sommige plekken last hadden van afvaltoerisme. Er konden complete vuilniszakken in en je merkt wel dat mensen daar op die manier misbruik van maken. Het voordeel van deze systematiek is eigenlijk dat we veel minder kilometers maken. We beperken het met 2/3, dus ruim 60% minder kilometers. Dat betekent heel concreet CO2-besparing, maar ook veel minder kilometers in het contract. Dus ook een hele grote economische component. De kerstboom. Bij Omroep Zeeland staat hij dus nog. Maar veel mensen doen hem deze dagen de deur uit. Of het moet natuurlijk gaan om een kunstboom, want die gaat naar zolder. De kerstboom is al weg. Wanneer? Vrijdag. Was u een beu? Ja, ik was beu. Alle lichtjes zijn al opgeruimd en de boom is alweer op zolder. Het is wel leuk hoor, maar met die dagen is op een gegeven moment is het einde in zicht. Hè? Want wij gezellig allemaal, maar ja, op een gegeven moment moet je hem toch weer doen. Toch? Kan niet met de kerstboom blijven zitten. In veel Zeeuwse gemeenten worden de kerstbomen opgehaald, zoals hier in de gemeente Middelburg. Maar op sommige plekken gebeurt het ook nog op de ouderwetse manier. Daar gaat met een kerstboomverbranding de fik erin. Kale plekken, toch een beetje minder sfeer in huis? Dat wint ook wel weer, maar dan vul ik het op met plantjes waar ik dus nu voor aan het kijken ben samen met mijn vriendinnen. Ja, gewoon de spulletjes weer en kamer aan kant, stofzuigen en klaar. Is het de vervanger voor de kerstboom? Het is geen vervanging voor de kerstboom, maar we zoeken wel weer een beetje plantjes in huis. Ja. We willen weer wat groen in huis, wat bloemetjes en planten. Ground vanilla from the markets of Manila. Take heed, eat more than 3 and you'll end up like a gorilla. Dit weekend werden weer allerlei acrobatische toeren uitgehaald op de 8e editie van de Open Zeeuwse Acro-kampioenschappen in Zierikzee. Het evenement wordt ieder jaar groter. Wij staan er steeds versteld van. Ze komen uit heel Nederland. Ze staan gewoon in de rij. We zijn voor het eerst met de vrijdag begonnen. En ja, we waren binnen 3 uur volgeschreven met 700 deelnemers en 300 teams. Waaronder ook 10 uit België. De organisatie wil die internationalisering graag doortrekken. Wij denken ook om naar Engeland en het noorden en nog wat zuidelijk van Europa te gaan. De kans dat dat gaat lukken is best reëel, zegt Niels Daniel, speaker bij grote wedstrijden over de hele wereld. Ik denk het wel. Het hangt allemaal af van de timing in hun eigen land. Deze wedstrijd moet passen in hun voorbereiding. Dat is misschien ook een stuk de populariteit van deze wedstrijd, omdat het vroeg op het seizoen is. Iedereen kan nog een beetje komen uitproberen hier. Als dat voor de Britten ook kan, en voor de Belgen, en voor de Duitsers, en voor de Fransen, dan kan het wel groeien, denk ik hier. Ja. En het heeft hier ook een plus, hè. Zierikzee, jullie zitten in Zeeland. Je hebt hier hotels, je hebt hier de accommodatie, je hebt hier alles. Dus zij hebben wel troeven die andere organisatoren denk ik niet hebben. En wat de Zeeuwse deelnemers betreft is die buitenlandse concurrentie zeker welkom. Ik vind het ook wel leuk dat de mensen een keer naar Zeeland moeten komen in plaats van wij naar hun. Hè? Dat mag wel een keertje. Er komen natuurlijk uit andere landen, dus je kan ook zien wat hun doen. Als je vroeg was opgestaan, kon je vanmorgen nog even van de sneeuw genieten. Ja, al snel ging de sneeuw helaas alweer over in regen en dat viel er in overvloed. Vanavond wordt het vanuit het westen wel rustig aan wat droger, maar de wind die blijft vrij krachtig uit het zuiden waaien en het blijft met 11 tot 12 graden ook erg zacht. Morgen trekt er een koufront over met regen en achter dat koufront komen we in de koele lucht. We krijgen wat opklaringen, maar af en toe trekt er ook een bui over met kans op hagel. Het wordt in de middag uiteindelijk 8 graden en de wind is krachtig uit het westen. Dan de vooruitzichten. Dinsdag een mix van wolken en zon en af en toe een bui. Met kans op hagel of natte sneeuw. Het wordt dan een graad of 5. Woensdag is het bewolkt op nadering van een warmtefront. Vanuit het zuiden nadert er dan wat neerslag die in de avond en de nacht naar donderdag zal overtrekken. Voor nu staat er regen met daarna sneeuw op het programma.
Wel met een flinke slag om de arm. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws en natuurlijk ook het weer vind je altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een heel fijne zondagavond en heel graag tot morgen.